stonden hier in de Frankhofmeulen aan de Sieversbeek, een plek die in de vroege middeleeuwen al een watermolenfunctie kende. Er is ook sprake in de schriften dat hier 2 watermolens hebben gelegen. En eigenlijk het is de Sieversbeek is maar een heel klein struimke water, 35 liter per seconde. En toch hebben de mensen in de middeleeuwen al de waterkracht door aan weten te onttrekken. En dat kan hier omdat het verval hoog is. Het hoogteverschil voor en Noordwaterrad is vrij groot. Dus de kans een waterrad in beweging krijgen. Het is ook altijd iets van pre-industriële productie geweest. We hebben het hier over kopermolens gehad. En ja, koper en lood. Lood wordt ook in de buurt gewonnen. Dan komt het al heel snel tot, volgens mij, brons. Luik, waar een stad die goed is geworden met de wapenindustrie. Dus als je eigenlijk van de vroege middeleeuwen, waar we nog geen machines hadden voor de aandrijving, watermolens een belangrijke functie hadden in de lokale economie, is hier bedrijvigheid geweest. Die bedrijvigheid is op een gegeven moment rond 1700 uitgebreid, dat men zegt van begon nimmer toes het wol spinnen op een klein spinnenwiel. Maar men heeft hier in dit gebouw geprobeerd om dat meer fabrieksmatig te gaan doen. En dan komt er een investeerder uit Oken. Het heeft ook te maken met politieke klimaat. Tot in Duitsland is nog een gilde wezen. En onder andere van Clermont, hier bij Vaals, die zeggen, nou, als we nou net in Duitsland in de Republiek als lakens gaan fabriceren, dan zitten er allerhande belastingvoordelen aan. En dan zien ze dat Duitse ondernemers, net hier in de Republiek, in Vaals, gaan investeren. Nou, die kopermolen Dialoog die is overgenomen door zo'n investeerder, zeer waarschijnlijk. Het hier spinwielen ingezet, maar groter als de huiswielen van Toes. Het weefgetouwen erin gezet en die worden aangedreven door waterkracht. Het is een groot gebouw. Je moet je voorstellen dat tussen die gietijzeren piloren die er staan, dat tussen elke 2 heeft een machinerie gestaan. Nou, je kan stellen, dat zijn ongeveer 15 opstelplaatsen. Maar in de kelder zijn er bos nog eens 15 en op de eerste etage nog eens 15 en op de zolder nog eens 15. Dus er komt zat dat 60 mensen die hier aan het werk zijn geweest. En dan moest je ook nog weten dat de westvleugel ook nog bij de fabriek huurde. Dus dan komt misschien wat tot 100 spinwielen en weefgetouwen die hier stonden. Dus een flinke productie.
op een gegeven moment die wol- en lakennijverheid, die gaat door tot ongeveer 1905. De arbeiders die hier werken, die zien het een beetje muug, die vinden dat ze te weinig salaris kregen. Ze begonnen een staking. De eerste keer wordt die staking nog opgelost dat de ondernemer, de eigenaar, zegt, nou je krijgt wat meer salaris. Nou, een paar jaar later begon ze weer een staking en dan is de eigenaar zei ik hartstikke muug. Het is mooi geweest hier met die Nederlanders, het al zijn machinerie hier opgeladen, teruggebracht naar Oken, waar hij woonde en waar hij meer fabrieken had. Ja, en toen had ze hier dit heel grote gebouw met een waterrad aan de buitenkant. En wat men toen zei van weet je wat, laten we er maar een graanmolen van maken. En wat we hier nou hebben is eigenlijk 2 koppels stenen waar we graan mee kunnen malen, maar in een veel te groot gebouw. Dus maar rond 1905 gaan we over dus van die laken- en wolnijverheid naar graanmalen. Dat is voor mensen hier uit de buurt, voor veevoer te malen. Dit gaat door tot pakweg 1950. Nou, dan wordt eigenlijk daarna alles elektrisch gemalen. Dan verliezen watermolens hun functie. Dit gebouw was eigenaar van de familie de Klerk. Laatste eigenaar was een vrijgezel, meneer de Klerk. Hij had niet de mogelijkheden, de middelen en de inkomsten om dit geweldige complex te onderhouden. En eigenlijk is het gebouw zo vanaf 1960, 1970 tot 2007, ja, door te weinig onderhoud is het in de versukkeling geraakt. En ja, dan wij je dan per pannen af. Dan gaan wat ruutjes kapot, dan komt water binnen. En als het maar lang genoeg kan doorregen en doorsijpen in het gebouw, dan weer de dingen rot. En nou, in 2007 is de Limburgse benaderd om dit complex te kopen. Ja, het gebouw is eigenlijk gebouwd in 1738 om al die machines en die mensen te kunnen huisvesten. Alleen men wist rond in Tini wie ze een fabriekshal moesten bouwen. Daar had men geen idee van, want er waren nog geen fabrieken. Wat men dus deed is van, we weten wel wie een groot landhuis moeten bouwen. En men heeft gezegd, nou ja, in een groot landhuis, daar kunnen ook heel veel mensen en machines staan. Dus wat men eigenlijk gedaan heeft, is hier wat we nou de Frankhof-molen noemen. In 1738 is er een U-vormig gebouw gebouwd. Met diverse etages, in dit geval 4, waar dus al die mensen aan het werk waren. En aan de buitenkant, dus niet dat dat een fabriek was, wie spreken, maar het was een landhuis en datzelfde, ja, men moet toch, wie spreken, zich meten aan de landadel, die ook landhuis bouwden. Nou, het wordt wit gesausd. Hier de Frankhof-molen in de symmetrie van het gebouw, midden in het gebouw, is er een oprit aan. Dus er kwam echt een oprit aan, kwam ze hier op het buiten. En ja, dit is dan geen buiten, maar het is een soort fabriekshal. Nou, we hebben in 2007 het gebouw kunnen kopen. Waarom het Limburgse nou deze plek gekocht? Waarom zijn ze ervoor gegaan? Dat had te maken dat
dit is een rijksmonument om te beginnen, een rijksmonumentale watermolen. Met een hele lange geschiedenis, dat heb ik net verteld. Maar wat heel belangrijk is bij watermolens, is ook het watermolenbiotoop. Tussen dat bij de molen nog, wat eigenlijk van oudsher beheert, dat nog bij de molen behouden is gebleven. Nou, door hier 50 jaar stilstand is weliswaar de watermolen, de gebouwen en het watermolenbiotoop vervallen geraakt, maar dus in de kern waren het en is het nog altijd aanwezig. Dat betekent dat ze hier een watermolen is, waar ook daadwerkelijk nog water op het waterrad geleid kan worden. En dat ze hier een voorbeeld is, dat ze een watermolen ook weer maalvaardig kan maken, dat ze hier toeristen, mensen kan laten zien wie vroeger een watermolen functioneerde, omdat de watertoevoer dus nog gegarandeerd is. Dat is één waarom we het belangrijk vonden dat deze plek behouden wordt en waarom we gekocht hebben. De andere is dat het watermolenbiotoop, dat ligt hier zeg maar, in het dal van de Sieversbeek. Dat is 7 à 8 hectare natte weilanden die ook heel hoge natuur- en landschapswaarde hadden. Dus met de aankoop van dit complex hebben we eigenlijk een rijksmonument veilig kunnen stellen. En het watermolenbiotoop en een uniek stukje Zuid-Limburgs landschap. En die 3 dingen bij elkaar waren het argument om te zeggen, we vinden het heel belangrijk dat deze plek in die zin behouden blijft. De bedoeling is dat we, als we hier nog een paar maanden verder zien, dat we hier met vrijwillig molenaars de molen kunnen opstellen. En dat we uit de geschiedenis van deze plek kunnen vertellen. Dat betekent wat zichtbaar maken van de laken- en wolnijverheid, de geschiedenis met Vaals bijvoorbeeld, de geschiedenis met Oken, van Clermont, de relatie van dit pand met Vaalsbroek, want als je naar het grondplan van de Frankhof kijkt, dan is het eigenlijk identiek aan Vaalsbroek, het is precies dezelfde opbouw. Dit gebouw is vroeger ook overigens witgekalkt geweest, dat nog een beetje extra onderstreepte dat hier wel iets belangrijks stond. Nou, die relaties kan ze allemaal uit gaan leggen en dat is voor de toeristen natuurlijk hartstikke interessant en leuk om toevallig hier met wandelen langs te komen en zo'n geschiedenis mee te pikken. En zo willen we dat eigenlijk houden. De toerist of de mensen die in de buurt wonen, die mogen toevallig langskomen. We gaan hier geen busladingen toeristen naartoe holen. Het moet eigenlijk een beetje een verborgen plekje blijven, wat het is. En waar mensen toevallig buurt komen en zeggen, wauw, wat ik nou ontdekt heb, dat wist ik hier nog niet. Ik denk dat het beste, dat ik als bestuur, directie vinden dat ik een hele goede oplossing voor deze plek denk.